Wil je ook je eigen tomaten kweken? Dat kan. Wij vertellen je hoe. Wat heb je allemaal nodig? Een tomatenplant, een schopje, een tomatenspiraal, potgrond, meststof en water. Alles begint bij de keuze van de tomatenplant. Er bestaan verschillende variëteiten. Cœur de bœuf, Noir de Crimée, Green Zebra of kleine kersttomaten. Haal de plant uit de pot en maak de wortels voorzichtig los. Graaf een gat van minimum 30 cm diepte met behulp van een schopje. Leg een laagje potgrond op de bodem van het plantgat en plaats de tomatenspiraal op 3 cm afstand van het plantgat. Doe dit eerst om de wortels achteraf niet te beschadigen. Plaats de plant en vul het gat verder op met potgrond. Geef rijkelijk water zonder de bladeren te bevochtigen. Strooi vervolgens meststof aan de voet van de plant. Hark de korrels lichtjes in en geef water. Ja, tomaten zijn heel gulzige planten die voedingsstoffen nodig hebben om mooie vruchten te vormen. Bevestig de plant tijdens haar groei aan de tomatenspiraal en snoei de plant regelmatig om grotere en smakelijkere vruchten te krijgen. Haal ook de gulzige stengels weg. Dat zijn de scheuten die in de oksels van de stengels groeien. Zij putten de plant onnodig uit. Ontdek al onze tips op de website van Compo.